Wij gaan over de oude weg naar Alemoet-Kastel. Maar ze bouwen ook een gigantische nieuwe weg. Daar zijn ze al 10 jaar mee bezig. Dat duurt nog wel even. Maar als deze eenmaal geopend is, ja, dan komen de grote bussen hier massaal natuurlijk die vallei binnenrijden. Deze video is onderdeel van ons reisreport van Iran. Een maand lang nemen we je mee door dit prachtige land. Gigantische steden, kleine dorpjes, UNESCO-plekken, bijzondere attracties, ziekenhuizen, verborgen plekken en we vliegen zelfs over de Kaspische Zee. Je vindt alle video's, tips en achtergrondverhalen in onze gratis app. Maar nu eerst terug naar Kasvin, waar we in het donker aankomen en worden opgehaald door Javad om bij hem en zijn vriendin te eten en te slapen in de woonkamer. We zijn aangekomen in, ik denk wel een typisch Iranees huis. Ik mocht meteen alles uit. Hallo Javad. Hallo. Hallo. Wij eten nu spaghetti taart. En nou, ik zie niet echt een bank hier, dus ik denk dat we lekker op de grond gaan zitten en slapen. En slapen. We blijven echter niet lang in Kasvin. Want wij gaan vandaag en morgen de Alemoet op met Javad. Zeg hi. Hi Javad. Hi Holland. De Alemoet-vallei is de perfecte plek voor een trekking of wandeling. Je wandelt tussen de overblijfselen van meer dan 50 geruïneerde forten, waar links en rechts grote rotspartijen je tegemoet komen. Sneeuwtoppen geven je soms het gevoel van de Alpen, maar de gigantische bergen en vallei brengen je meteen terug in Iran. Daarmee is het een uniek stuk van dit land. Onze Javad is in het normale leven een journalist, maar kent de Alemoet als geen ander. Geregeld wordt de auto gestopt, rent hij omhoog en komt hij terug met van allerlei dingen die eetbaar zijn. De Alemoet-vallei is erg groot en zit bomvol verschillende landschappen. Je waant je in de Alpen, in de Rocky Mountains, in Noord-Pakistan of in de groene vallei van Kirgizië. Het is al met al absoluut een bijzondere vallei. Wat je misschien opvalt is dat Marlou haar hoofddoek niet op heeft. En dat heeft een reden. De mensen in de Alemoet, zo werd ons nadrukkelijk verteld, hebben hun eigen wetten en regels. De hoofddoek is er daar geen van. Wij gaan over de oude weg naar Alemoet-Kastel. Maar ze bouwen ook een gigantische nieuwe weg. Daar zijn ze al 10 jaar mee bezig. Dat duurt nog wel even. Maar als deze eenmaal geopend is, ja, dan komen de grote bussen hier massaal natuurlijk die vallei binnenrijden. Deze regio is tevens bekend door een gevreesde secte die opkwam aan het einde van de 11e eeuw onder leiding van ene Hassan-i Sabbah. Van alle kastelen is het Alemoet-kasteel nog het best bewaard gebleven. Het siert hoog op een berg en ligt geregeld in de wolken, maar wij hebben geluk. Al blijft het een behoorlijke klim. Wat verder ook nu al opvalt, en we zijn nog niet eens binnen, is dat het maar matig wordt onderhouden. Je ziet overal wit cement en dat is dus het cement van wat we vroeger gebruikten. En dat zie je zo in het landschap verdwijnen en het brokkelt gewoon af. Dus dat is wel een beetje jammer. Dit matige onderhoud zie je ook in de rest van het kasteel helaas terug. Oude steigers lijken aan hun lot overgelaten en je ziet het kasteel bijna letterlijk langzaam uit elkaar vallen. Aan de binnenkant van het kasteel zie je niet heel veel met al deze steigers. Javad vindt gelukkig tussen al deze ruïnes toch nog wat eten. Allerlei dingen vindt hij in de natuur. Hij heeft hier een soort bloemkool ergens Just try it, come on. Ja, oké. Oké, zo'n soort selderij slash radijs slash iets wat best wel smerig zou kunnen zijn. En oké. Ja. Nee, hier, pak wat anders. 10 seconden regel. Nee, hier, pak een nieuw stukje van deze bloemkool. Zie, hij deed dan dit. Het schil eraf. Ik vind dit best wel prima hoor. Maar waar smaakt het naar? Eerst dacht ik koriander, wat ik dus verschrikkelijk vies vind. Maar nu
Even lekkerder dan die andere. Ja, die andere vond ik ook minder. Maar dit is wel radijzig, vind je? Ja, maar het wordt een beetje heftig nu. Ja. Ik heb te veel gepakt. Oh, dat is heel heftig. Nee. Het wordt heel heet in mijn mond. Ja, ik eet het gewoon op. Ja. Ik weet niet waarom. Oké. Er zijn vrij veel verhalen over de Hashashin en de Ismaili en wat ze allemaal gedaan zouden hebben. Nou, het overgrote deel van die verhalen is dat ze hier dood en verderf hebben gezaaid en eigenlijk vooral uit plunderen gingen vanuit hun kastelen. Ze zijn uiteindelijk gestopt door de Mongolen en die hebben ook meteen nog gewoon een einde gemaakt aan het hele gezeik. Al die kastelen kapot gemaakt. Er zijn er uiteindelijk nog maar 2 over. Hashashin is in het Nederlands verbasterd naar de Assassijnen. Aardig om te vermelden is dat het Engelse en Franse woord voor sluipmoordenaar van de naam van deze secte is afgeleid, te noemen het woord assassin of assassin. Zo stond ze erom bekend met veel geduld zich te infiltreren en pas na jaren van vertrouwen winnen toe te slaan. Zo zouden vorsten tot ver in Mongolië in angst hebben geleefd, ooit door een geïnfiltreerde assassin om het leven te worden gebracht. We lopen nu richting de watervallen door een zelfbedacht pad. En de hakbel is meegenomen. Mocht er een wilde zwijnen ineens tevoorschijn schieten. Of slang, hè? Of een slang. Maar Maar hij werkt wel, dat ding. Nou, de weg naar de waterval is geblokkeerd. Oh, Nee, het water in deze rivier is zo hoog. Maar gelukkig weet Javad er nog eentje te vinden. Die eerste is dus jammer genoeg mislukt. Maar wij gingen een half uurtje verder met de auto en hier kwamen we uit en nou, dat ziet er best prima uit, toch? We rijden weer verder en wel naar niemand minder dan Javads eigen moeder en oma. En nu zitten we dus ineens bij oma van Javad schapenmelk te drinken Ja, ik nam net al een slokje. en klas te eten. Klas? Het is niet de halfvolle melk van de plus, kan ik zeggen. Javad brengt ons bij het huisje dat hij voor deze nacht voor ons heeft gehuurd. We doen daarna nog even wat inkopen. Lijkt het alsof er een zwarte geest achter je aan zit? Ik ben het. Een klein dorpje Sirikan, waar eigenlijk de hele familie van Javad woont. Nee, alsjeblieft niet. Nee, laat maar. Ik slaap wel buiten. De volgende ochtend gaan we vroeg op. Om 7 uur rijden we weg en kijken nog even naar het huis dat Javads vader aan het bouwen is op steenworp afstand. We vervolgen onze weg terug naar Kasvin. Onderweg zien we nog wat afgescheurde verkiezingsposters. De inwoners van de Alamut hebben het duidelijk niet zo op de zeer conservatieve Ebrahim Raisi. Ook zien we, zoals we eerder al hadden gelezen, dat het in de Alamut-vallei erg bewolkt kan zijn. Onze bestuurder werd een beetje duizelig, dus we zijn gestopt en Godfried heeft het stuur overgenomen. En gelukkig moeten we nog zo'n 300 van dit soort bochten. Per bus rijden we terug naar Teheran, waar we de nacht voor de verkiezingen nog meemaken dat men tot de laatste minuut bezig is om stemmen te winnen. Ja. Dat Het is duidelijk dat morgen de verkiezingen hier zijn. En ja, je ziet iedereen eigenlijk, en vooral jonge mensen van me op straat lopen met allemaal vlaggen en uit auto's roepen, schreeuwen. Wij vliegen weer terug naar Nederland en komen met deze aflevering aan het einde van onze Iran-reeks. Mocht je halverwege zijn ingevallen, klik dan gewoon door naar aflevering 1, die begint in Teheran. Naast deze videoreeks hebben we ook verschillende specials en compilatievideo's gemaakt.
Je vindt ze allemaal op ons YouTube kanaal, onze website reisreport.nl en natuurlijk in onze gratis reisgids app van Iran. Download de app dan ook op reisreport.nl/Iran of bekijk de introductievideo. Wij gaan weer verder naar onze volgende bestemming. Wil je weten waar? Kijk dan op onze website op reisreport.nl. Tot straks!